en toen. De koolsingel, nu. En toen. Over de Waal bij Zaltbommel, nu. En toen. Nu. En toen. En naar die wereld van toen gaan wij nu terug. Als we een beeld gaan geven van de moeilijkheden van het dagelijks bestaan voor de 9 miljoen Nederlanders die toen leefden, dan stellen we één ding voorop. Er is maar één land in bezet West-Europa geweest, het onze, waar de nood van de bezettingsjaren eindigde met een hongerwinter. Een hongerwinter waarin meer dan 20.000 mensen bezweken. Wie die winter doorstond, denkt in de eerste plaats daaraan terug. Er komt een aparte uitzending over. Nu gaat het over de meer dan 4 jaren die eraan vooraf gingen. Jaren die begonnen met de ontreddering die door de Duitse invasie teweeg was gebracht. Daar waar was gevochten, waren huizen en boerderijen verwoest. Rhenen bij de Grebbelinie was een van de zwaarst getroffen plaatsen. Bij de bruggen bij Moerdijk, Dordrecht en Rotterdam waren Duitse parachutisten gedaald. Die bruggen hadden onze militairen niet kunnen vernielen. Maar nagenoeg alle andere over de grote rivieren wel. De reizigers op de lijn Utrecht-Den Bosch moesten in de zomer van 1940 uitstappen bij Waardenburg. Aan de Zaltbommelse kant konden ze dan op wat moderner wijze hun reis voortzetten. De spoorwegen en de genie zetten zich met man en macht aan het herstel van die bruggen. Na een jaar werd de spoorbrug over de IJssel bij Zutphen als laatste hersteld. Maar de grote verkeersbrug bij Nijmegen kwam pas in 1943 weer in gebruik. In Middelburg was het centrum verwoest. Maar wat daar aan puin moest worden geruimd, was maar 1/40ste van wat geruimd moest worden in Rotterdam. Daar was men er bijna een half jaar mee bezig. Gedeelten van de Schie en van de Kralingse Plas werden ermee gedempt en een deel van de dijk om de Noordoostpolder werd ermee aangelegd. Meer dan 20.000 gezinnen hadden in Rotterdam hun woning verloren. De meeste van die mensen namen in de stad hun intrek bij familie of vrienden met alle ongemak van dien. Er waren na een jaar nog maar 1500 noodwoningen gebouwd. En toen kwam de woningbouw meer en meer tot stilstand. In het stadscentrum kon men niet veel meer doen dan straten aanleggen over een kale, winderige vlakte.
Talloze winkeliers hadden hier hun brood verdiend. Alleen een deel van hen kon aan noodwinkels worden geholpen. De bezetter deed zijn best om al die ontreddering voor te stellen als een tijdelijke en eigenlijk bijzonder onbelangrijke aangelegenheid. Dat was dan ook het hoofdmotief dat men te zien kreeg, de televisie bestond nog niet, in het eerste zorgvuldig door de Duitsers gecontroleerde bioscoopjournaal. De geluidsband is verloren gegaan, maar de beelden zijn bewaard gebleven. Vriendelijke beelden. De beurs is weer open. Die Duitsers zijn zo kwaad nog niet. Er wordt weer gewerkt. Met opzet bracht de bezetter dat hoofdmotief in het bioscoopjournaal naar voren. Hij liet in 1941 zien hoe de nieuwste modellen voor de damesmode eruit zagen. Dat is een paar weken na de razzia's in Amsterdam en na de februaristaking. Zeker onder alle omstandigheden ook de moeilijkste, gaat een deel van het gewone leven door. Maar voor veel mensen hing daar toch de schaduw van de bezetting over. Men had dan ook behoefte om zich, al was het maar kort, daar terug te trekken waar je geen geuniformeerde Duitsers of NSB'ers zag. Bijvoorbeeld in de sport. Er werd nog lang gevoetbald, ook om het Nederlands kampioenschap. Zoals in 1942 tussen ADO en AGOVV. Telkens weer keken tallozen met verlangen uit naar de opening van het hengelseizoen. Of naar de maanden waarin ze konden zeilen. Wat je als echt Nederlands voelde, werd dubbel gewaardeerd. Of dat dan was een baantje krabbelen of een meer sportieve prestatie. Toen in januari 1941 de Elfstedentocht werd gereden, waren er bijna 3000 deelnemers. En toen, een jaar later, alle kanalen, vaarten en meren weer dicht lagen, waren er 7000. De winter van 40-41 was al streng geweest, maar die van 41-42 werd nog veel strenger. Midden november 1941 viel in het noorden de vorst in. Die hield 4 maanden aan. De Limburgse steenkolenmijnen produceerden niet genoeg voor onze behoeften. En van die productie werd nog een deel door de bezetter opgeëist. Op je kolenbonnen kreeg je nauwelijks genoeg brandstof om 1 kamer te verwarmen. Er werd die winter al op grote schaal clandestien hout gekapt. En werd het dan donker, dan moest je er nog langer dan in de zomer voor zorgen dat je woning nergens licht uitstraalde. In alle oorlogvoerende en bezette landen, behalve in Amerika, was dat voorgeschreven. De bommenwerpers van de tegenstander mochten zich niet kunnen oriënteren. Alleen al in Amsterdam kregen in 1941 12.000 mensen boete opgelegd omdat er toch ergens licht te zien was. Op straat werden palen en bomen beschilderd, om er, als je in het pikkendonker de straat opging, van 12 tot 4 was dat overigens verboden, tenzij je een speciale vergunning had, niet tegenaan te lopen. Maar zoiets hielp nooit voldoende. Honderden mensen vielen in het water. En als daar Duitse militairen onder waren, dan moest er door Nederlandse burgers soms maandenlang 's nachts worden wacht gelopen langs alle grachten. De belangen van de bezetter stonden voorop. De Noordoostpolder was het enige grote project waaraan met speciaal verlof van de Rijkscommissar mocht worden verder gewerkt. In de zomer van 1941 viel die polder droog. Voor de voorbereiding van het in cultuur brengen werden nadien duizenden arbeiders aangetrokken. In 1943 en 1944 ook heel veel onderduikers. In 1943 werd een begin gemaakt met de bouw van Emmeloord. Dat was een hoge uitzondering, want van 1942 af was in beginsel het bouwen van nieuwe woningen verboden. Wat er nog aan bouwmaterialen was, had de bezetter nodig om een geallieerde invasie te bemoeilijken. Uit de aanwezigheid van die bezetter vloeide ook voort
dat we vielen in het gebied waarvoor de geallieerde blokkade gold. Er mocht niets binnenkomen dat voor de Duitse oorlogsinspanning direct of indirect van belang was. Bijvoorbeeld geen rubber en geen benzine. Hitler deed wel zijn uiterste best om kunstrubber en synthetische benzine te laten produceren, maar daar kregen we in ons land maar heel weinig van. De 9 miljoen Nederlanders van toen hadden samen 5 miljoen fietsen. Maar een bon voor de aankoop van een nieuwe fietsband kreeg je alleen wanneer nagemeten was dat je minstens 5 kilometer van je werk woonde. Later in de bezetting waren nieuwe banden langs normale weg helemaal niet meer te krijgen. Evenmin als nieuwe fietsen. Je moest je behelpen. Er waren mensen die op velgen reden of kleinere wielen gebruikten. Of een wiel van een autoped. Deze wielen zouden daar prima geschikt voor zijn, maar ze werden gebruikt door een bruidspaar op weg naar het stadhuis. In plaats van 5 miljoen fietsen hebben we nu 5 miljoen personenauto's. Dat is 50 maal meer dan we in 40 hadden. Er waren toen 100.000 personenauto's en een 40.000 vrachtauto's. Daarvan werd ongeveer de helft, en dat waren de beste, door de bezetter gevorderd. Gebruiken mocht je die auto's alleen als je er een speciale vergunning voor had. En dan had je nog geen benzine of dieselolie. In 1944 was driekwart van de resterende personenauto's, en waren bijna alle vrachtauto's, uitgerust met gasgeneratoren. Zo'n apparaat kostte evenveel als een nieuwe auto. Je kon er turf, steenkool of hout in stoken, maar het aansteken was elke keer opnieuw een hachelijke zaak. Om de haverklap ging er iets mis met zo'n kachelpijp. Ook autobussen werden daarmee uitgerust. Maar daarnaast reden sommige auto's met een perscilinder waar gewoon stadsgas in zat. En met dat gas werd ook wel een ballon gevuld. Dat vullen duurde dan 7 minuten. De bezettingsautoriteiten hadden overigens benzine genoeg. En de NSB kreeg in 1944 nog 1300 liter per maand. Waarvan Mussert voor zich en zijn bureau op 700 liter beslag legde. Wie geen benzine, generator, cilinder of ballon kreeg, moest zich op andere wijze zien te redden. Ook het openbaar vervoer deed hier en daar een stap terug. Amsterdam kreeg zulk een verbinding langs de Amstel, maar die was niet vrij van gebreken. De paar taxi's die er nog waren, het waren er in 1944 in heel Rotterdam 2, mochten alleen in noodgevallen worden gebruikt. Al in 1940 poogden sommigen dat gat in de markt te vullen. Maar deze wijze van vervoer werd spoedig verboden, want de Höhere SS und Polizeiführer Rauter achtte haar strijdig met, deed hij weten, de waardigheid van het Germaanse ras. Vooral door het tekort aan fietsen moesten steeds meer mensen gebruik maken van het openbaar vervoer. In 3 jaar tijd werd het aantal trampassagiers bijna verdrievoudigd. Zo ook het aantal treinreizigers. In 1944 werden bij de Pinksterdrukte goederenwagons gebruikt. Moeilijk om erin te komen en niet zo prettig om erin te zijn. Want de meeste mensen konden zich door het gebrek aan zeep nauwelijks wassen. Er liepen in de haven van Rotterdam in 1988 ruim 30.000 zeeschepen binnen. In 1939 waren dat er ongeveer 10.000. Maar in 1943 wel geteld 457.
Hoofdzakelijk via Rotterdam had de Nederlandse regering de moeilijkheden uit de Eerste Wereldoorlog indachtig, voor de Duitse invasie grote hoeveelheden grondstoffen ingevoerd. Voldoende om, als die moeilijkheden zich weer zouden voordoen, het bedrijfsleven een vol jaar op gang te houden. Ongeveer de helft van die voorraden werd door de bezetter gevorderd en naar Duitsland getransporteerd. Maar die bezetter vorderde nog veel meer. Tientallen zeeschepen, honderden kustvaarders en vissersschepen. Al het achtergebleven goud van de Nederlandse bank. In de zomer van 1941 alle voorraden koper, nikkel, tin en lood. En alle daaruit vervaardigde voorwerpen. Die voorwerpen werden heel vaak verborgen of in de tuin begraven. De bezetter kreeg naar schatting maar 1/5 van in handen. Gevorderd werden eind 1941, maar nu bij de fabrieken en de groothandel, grote voorraden wolle goederen. Want Hitler had er niet op gerekend dat hij nog in de winter slag moest leveren met de legers van de Sovjet-Unie. Begin 1942 moest men de bronzen, nikkelen en zilveren munten inwisselen tegen smerig zinkengeld en muntbiljetten. De mensen hielden meer dan 1/19 van de oude munten vast. Herfst 1942 werden de kerkklokken gevorderd. Met het neerhalen en het transport belastte zich een NSB'er die met 30 werkploegen, u ziet hier een vermoedelijk in Leiden clandestien gemaakte opname, het hele land afreisde. Bij een van de kerken in Maastricht maakte zo'n ploeg een gat in de toren. De klok liet men naar beneden vallen. Ik heb hier een rapport uit eind 1942 van een propaganda-inspecteur van de NSB. En daar staat in: voortdurend werd geroepen, vielen die rotzakken toch kapot vanuit de toren. De rotte NSB'ers zijn er de schuld van dat onze kerkklokken worden gestolen. Gevorderd werden in de zomer van 1942 ruim 50.000 fietsen. Die werden op Duits bevel, doorgegeven door de secretaris-generaal, door de Nederlandse politie eenvoudig in beslag genomen. Gevorderd werden nadien nog alle grote ijzer- en staalvoorraden. En in de tweede helft van 1943, behalve bij degenen die fout waren, alle radio's. Die moesten worden ingeleverd. Ze werden naar Duitsland getransporteerd, ongeveer 600.000 toestellen. 400.000 werden niet ingeleverd en achtergehouden. Want je wilde weten hoe het met de oorlog ging. En dat wilde je horen uit de Londense uitzendingen. Goedemiddag, luisteraars in Nederland. Ik heb het over vorderen, maar wat kreeg je er eigenlijk voor terug? Papiergeld of een tegoed aan Duitse marken. En dat papiergeld zou na de oorlog niet veel waard zijn. De Duitse marken, na de nederlaag van Duitsland, zelfs helemaal niks. Daarom voelde men die vorderingen allemaal leidend tot een reële verarming als roof. De bezetter had nu eenmaal de macht. En wat de inschakeling van ons land in zijn oorlogseconomie betrof, stond die bezetter sterk. Omdat we door de blokkade economisch volledig afhankelijk waren geworden van Duitsland. Behalve steenkool brachten we geen grondstoffen van betekenis voort. De enorme aardgasreserves onder onze bodem en de aardolievelden onder de Noordzee zijn pas lang na de bevrijding ontdekt. We hadden voor de oorlog 60% van onze industrieproducten uitgevoerd. Een groot deel van de industrie dreef op de invoer van grondstoffen. Maar er was, toen we bezet waren, maar één land dat ons nog grondstoffen kon leveren, Duitsland. De bezetter was daartoe bereid, maar hij stelde daarbij de eis dat met die grondstoffen niet alleen vervaardigd zou worden wat Nederland, maar ook wat Duitsland nodig had. En daarbij ook wapens voor de Weermacht. Behalve door de secretaris-generaal van Defensie, Ringeling, die de artillerie-inrichtingen moest gelasten wapens voor de Weermacht te maken. Daarom heb ik mijn collega's gezegd, dat doe ik niet. Ik geef een dergelijke order nimmer. Werd die eis van de bezetter door alle secretarissen-generalen aanvaard. Als ook, op een hele enkele uitzondering na, door het gehele bedrijfsleven. En, ik herinner aan een eerdere uitzending, toen de directeur van de artillerie-inrichtingen zei, ik ga weg, waren er onder zijn 7000 werkkrachten, maar 2 die zeiden, dan gaan wij ook.
Voor die 7000 mensen lag de zaak simpel. Er waren op dat moment ver over de 200.000 werklozen. Waar kon je, als je je baan opgaf, een nieuwe vinden? Bij het beleid aan de top hebben andere motieven een rol gespeeld. Duitse dreigementen, onze afhankelijkheid van Duitsland. Maar hier en daar, er zijn werven geweest die al voor de Kriegsmarine zijn gaan werken, nog voordat ze daartoe verlof hadden gekregen, ook de wens om zo snel mogelijk weer winst te maken. En bij de secretarissen-generaal de overtuiging dat Duitsland niet meer verslagen kon worden en dat Nederland zich daarom moest aanpassen. Dat dacht vooral ook de secretaris-generaal van Economische Zaken, Hirschfeld. En als dan later in 1940 zijn Duitse toezichthouder, generaal-commissaar Fischböck, jegens een aantal topfiguren van ons bedrijfsleven de nieuwe orde, zoals dat heette, aanprijst, dan is ook hij aanwezig. Een man met grote capaciteiten, maar iemand die steeds puur verstandelijk reageerde en die meende dat uit verzet alleen maar onheil kon worden geboren. Hij heeft, we komen daar in een later programma op terug, geen enkel begrip gehad voor het werk van de belangrijkste illegale groepen. Hij heeft bovendien in juli 1941, kort dus na de invasie van de Sovjet-Unie, een plan goedgekeurd van de directeur-generaal voor de voedselvoorziening, ingenieur Lauwers, om door een aparte organisatie, die onder leiding stond van de directeur van de Nederlandse Heidemaatschappij, ingenieur Staf, 3000 Nederlandse boeren uit te zenden naar de Oekraïne, waar ze aan het hoofd zouden komen te staan van grote landbouwbedrijven. De oogst van die bedrijven zou aan bezet Nederland ten goede komen. Die opzet werd door het hele college van secretarissen-generaal goedgekeurd, maar toen de grote landbouworganisaties elke vorm van medewerking aan die Duitse rooftocht in het oosten, want dat was het, hadden geweigerd, was het resultaat dat niet meer dan een paar honderd krachten successievelijk via Oldenzaal vertrokken. Bijna allemaal NSB'ers, van die enkele tientallen door de Russische partizanen zijn geliquideerd. Dit was dus een zaak waarin werkend Nederland weigerde te doen wat de bezetter wenste. Maar dergelijke voorbeelden waren in de jaren 40 tot en met 43 erg schaars. Er zijn omstreeks 20.000 industriële en handelsondernemingen geweest die Duitse orders hebben aanvaard en uitgevoerd. Na een jaar bezetting werkten meer dan 100.000 arbeiders aan de aanleg en uitbreiding van vliegvelden voor de Luftwaffe. De industriebedrijven kregen hun orders meestal rechtstreeks van de Duitsers, maar de verdeling van de beschikbare grondstoffen en energie liep via de onder het departement van Economische Zaken resorterende zogenaamde Rijksbureaus voor Handel en Nijverheid. De Nederlandse overheid wist dus precies wat er gebeurde en speelde er ook een belangrijke rol bij. In de eerste twee bezettingsjaren werkte de industrie als geheel voor meer dan een kwart voor de Duitsers. Later werd dat de helft. En van alle in bewerking genomen orders was meer dan de helft afkomstig van de Wehrmacht. Vooral de scheepsbouw, ja de hele metaalsector, heeft zich voor de Duitsers beijverd. Is er gesaboteerd in de vorm van het afleveren van opzettelijk defect gemaakte producten? Ja, door sommigen. Maar de Duitse controle was scherp en die sabotage heeft maar een heel beperkte omvang gehad. Heeft men dan opzettelijk traag gewerkt? In de jaren 40 tot 43 bepaald niet. Nadien wel. Van alle geplaatste orders, niet alleen ons land, maar heel bezet Europa werd daarbij ingeschakeld, had het Franse bedrijfsleven eind 43 70% afgeleverd. Het Belgische een hoger percentage, 76. Het onze een nog hoger, 84. Geconstateerd mag worden dat er aan Duitse orders behoorlijk stipt en vlot is gewerkt. Bij de aanvaarding nu van die orders speelden 5 doelstellingen een rol. Men wilde ten eerste de eigen bedrijfsinstallaties redden, verhinderen dat ze naar Duitsland werden overgebracht. Dat is tot aan de hongerwinter gelukt. Ten tweede, het overnemen van onze bedrijven door Duitsen voorkomen. Daarin is men op enkele uitzonderingen na geslaagd. Ten derde,
voorkomen dat NSB'ers invloed kregen in de organisaties van het bedrijfsleven. Inderdaad, die kregen ze niet. Ten vierde, de eigen arbeiders aan het werk houden. En ook dat is bereikt. Onze industrie is door het tekort aan grondstoffen steeds minder gaan produceren. Vergeleken met 1939 was de productie begin 1944 ongeveer gehalveerd. Maar het aantal in de industrie werkzame arbeiders was even groot gebleven. En dan de vijfde doelstelling. Van de grondstoffen kon een deel worden gebruikt om producten voor de eigen burgerij te maken. Daarvan nu is steeds minder terechtgekomen. Er zijn dus door het werken voor Duitsland, door de economische collaboratie, wel dingen voor Nederland bereikt. Nederlandse belangen gediend. Maar de geallieerde overwinning is er natuurlijk niet door bevorderd. En die overwinning was ook een Nederlands belang. Datzelfde verschijnsel nu, dat zich bij de industrie voordeed, enkele jaren nogal stipt doen wat de bezetter wenst en dan gaan vertragen, heeft zich ook voorgedaan bij het uitzenden van arbeiders naar Duitsland. Dat was een schrikbeeld voor tallozen, dat je gedwongen werd om je gezin en je vriendenkring te verlaten en te gaan werken in Duitsland, waar dan bovendien de steden steeds zwaarder werden gebombardeerd. In 1940 begon de bezetter met vrijwilligers op te roepen en daar werd in het bioscoopjournaal stevig propaganda voor gemaakt. Op de Rotterdamse Koolsingel bevindt zich een gebouwtje waar Nederlanders zich kunnen aanmelden die werk zoeken in Duitsland en die hier alle inlichtingen daaromtrent kunnen krijgen. In sommige gevallen kunnen zij zelfs direct in contact gebracht worden met vertegenwoordigers van grote firma's die arbeidskrachten zoeken. Goedemorgen, heren. Wat is er van uw dienst? Mijn vriend en ik zijn van plan naar Duitsland te gaan. Heeft u soms een goede baan voor ons? Iedere gezonde arbeider kan op het ogenblik in Duitsland te werk gesteld worden. En de arbeidsvoorwaarden zijn over het algemeen zeer gunstig. Maar vertelt u me eens, wat is uw beroep? Metaalbewerker. Uitstekend. Die worden momenteel zeer veel gevraagd. Ik heb hier een vertegenwoordiger van een grote Duitse firma die geschoolde arbeiders zoekt. Misschien kan ik u even aan hem voorstellen. Aanvaarding van werk in Duitsland werd als een daad van vaderlandsliefde voorgesteld. En volgens het bioscoopjournaal ging alles heel eenvoudig in zijn werk. Ieder die werk zoekt, kan in de arbeidsbureaus inlichtingen krijgen waar goede arbeid te vinden is. Niet alleen in ons land, maar ook in het buitenland. De nodige formaliteiten zijn vlug in orde gemaakt. Een dokter onderzoekt de arbeiders voor het vertrek. Tweeërlei geluk is zo teruggekeerd. Het geluk van den man die den arbeid hervond en het geluk van de vrouw aan wie de zorg van het gezin is toevertrouwd. Er kwamen enkele tienduizenden vrijwilligers, ook voor werk bij Duitse firma's in België en Frankrijk. Maar de meeste werklozen voelden er niets voor om zich aan te melden. De secretaris-generaal van het departement van Sociale Zaken, ingenieur Verwij, had kunnen proberen heel veel meer werklozen in de Nederlandse werkverschaffing op te nemen. Maar nee, hij was een groot voorstander van werken in Duitsland. In de zomer van 40 werd bepaald dat werklozen die dat weigerden voortaan geen steun meer zouden krijgen. En toen een aantal die onder die feitelijke dwang waren vertrokken eigen een beweging waren teruggekeerd, stelde Verwij zelfs voor, maar daar waren zijn ambtgenoten tegen, dat hun geen rantsoenbonnen meer zouden worden uitgereikt. Van alle niet-foute secretarissen-generaal heeft hij het meest in de pas gelopen. Zo benoemde hij bij 13 van de 25 onder hem resorterende gewestelijke arbeidsbureaus, GAB's, een foute directeur. De enige straf die hij na de bevrijding kreeg was dat hij oneervol werd ontslagen. Hij behield zijn pensioen. Die GAB's werden begin 1942 door Seyss Inquart gemachtigd om Nederlanders de verplichting op te leggen in Duitsland te gaan werken. In totaal, de vrijwilligers uit 40 inbegrepen, zijn tot zomer 1944 meer dan 400.000 Nederlandse arbeiders naar Duitsland vertrokken. Maar van de tweede helft van 1943 af is daarbij
door het bedrijfsleven en door ambtenaren van de GHB's. Van hen zijn 15 gefusilleerd en 29 bezweken in gevangenschap, op grote schaal tegengewerkt. Bovendien is 1 op de 3 uitgezonden arbeiders eigenaarbeweging teruggekeerd naar ons land. Er zijn er ver over de 100.000 arbeiders geweest die de verplichting om in Duitsland te gaan werken eenvoudig naast zich neerlegden. Al die mensen moesten natuurlijk onderduiken. Zij die in Duitsland bleven, werden soms bij particulieren, maar vaker in barakken ondergebracht. Waar ze dan 's avonds te eten kregen en na het eten, zo vaak dat nodig was, zelf hun sokken mochten stoppen. Voor de meesten was het een beroerde tijd. Er is overigens geen groep buitenlandse arbeiders in Duitsland geweest waar de Duitse instanties zo over hebben geklaagd als over de Nederlanders. Een onbekend aantal is omgekomen in strafkampen, zeg maar concentratiekampen. En voorts verloren verscheidene duizenden het leven als gevolg van de geallieerde bombardementen, waardoor de Duitse steden en later ook grote fabriekscomplexen zwaar werden getroffen. Luchtoorlog heeft ook in ons land slachtoffers geëist. Bij aanvallen op militaire objecten waren de bommen er wel eens naast. Zo vielen in Rotterdam in maart 1943 meer dan 200 doden. Vergelijkbare aantallen zijn ook elders gevallen. Bovendien is het enkele keren gebeurd dat Amerikaanse bommenwerpers bij vergissing hun bommen lieten vallen op steden in ons land in plaats van op Duitse steden. Daardoor vielen in februari 1944 in Nijmegen, Arnhem en Enschede werden toen ook getroffen, meer dan 600 slachtoffers. De bezetter poogde de gevoelens van rouw om te zetten in afkeer van de geallieerden. Maar die propaganda had geen effect. Men was zich bewust dat andere volken veel zwaardere offers brachten. Dat van de Sovjet-Unie in de eerste plaats. En nu de boeren in ons land. Lente op en om de boerderij. De dieren zijn de enige levende wezens die thans het erf bevolken. Want de boer en zijn knecht zijn naar het land gegaan om daar te werken voor de nieuwe oogst. Om te eggen, te mesten en te zaaien. Zo idyllisch als het bioscoopjournaal het voorstelde, was het boerenbedrijf tijdens de bezetting allerminst. Zeker, de prijzen waren verhoogd. En als je als boer of landarbeider werkzaam was, werd je niet naar Duitsland gezonden en leed je geen honger. Maar omdat er geen voer meer voor ze werd ingevoerd, moesten bijna alle kippen en 2/3 van alle varkens worden geslacht. Paarden en koeien werden in grote getale gevorderd. Kunstmest was er maar weinig. En de productie daalde. Die van granen en peulvruchten in 3 jaar tijd tot 3/4. Die van melk tot de helft. Die van vlees tot 1/3. Bovendien ging gemiddeld van de productie van landbouw en veeteelt 1/10 naar de Duitsers toe. En van die van onze tuinbouw en fruitteelt wel de helft. Jaren van verarming waren het. Vooral omdat voor de mensen hier te weinig overschoot. En dat weinige moest natuurlijk naar billijkheid worden verdeeld. Dat betekende dat het bonnenstelsel,
De distributie, die al in de neutraliteitsperiode was ingevoerd, zich tot bijna alle levensmiddelen en de meeste andere verbruiksartikelen ging uitstrekken. Om een kilo aardappelen te kopen, had je in die tijd dus niet alleen geld nodig. Een kilo kost een dubbeltje, en dat is naar de huidige waarde van het geld een gulden. Maar ook een aardappelbon. Er was in Den Haag, later in Zwolle en Hattem, de grote uitvoerende centrale die op aanwijzing van de Rijksbureaus bonnen voor de beschikbare goederen verdeelde. Het Centraal Distributiekantoor. Daar werkten bijna 2000 ambtenaren. Ze kregen elke week van de winkeliers de gebruikte bonnen weer toegezonden, 60 miljoen. Alle ingeleverde bonnen werden na controle vernietigd. Men maakte daar nieuw papier van. Nieuwe bonnen werden door het hele land getransporteerd. Bij de gemeentelijke distributiediensten waren 12.000 krachten in vaste dienst. En in drukke tijden kwamen er nog wel 5.000 bij. Vraag niet hoeveel moeite het kostte al die bonnen uit elkaar te houden en precies te weten welke aan de beurt waren. Een boel mensen hielden hun krant alleen maar aan omdat er elke week de bonnenlijst in stond. In Amsterdam werden de bonnen van bijna 1000 gezinnen door de gemeente beheerd. Hun was het te ingewikkeld. Voor kleding en alle andere textiel was een aparte kaart. Schoenenbonnen moesten met een formulier worden aangevraagd. Distributie betekende onder alle omstandigheden lang wachten voor je aan de beurt kwam. Eerst bij de uitreiking van de zogenaamde stamkaart, die je nodig had om je bondkaart in ontvangst te kunnen nemen. Vervolgens en telkens opnieuw lang wachten voor de bondkaarten, lang wachten in de winkels. Want de winkelier moest elke bon controleren. 'S Avonds moest hij dan de ontvangen bonnen opplakken. Voor wat hij inleverde, kreeg hij toewijzingen, geleidelijk kleinere, om zijn voorraad te kunnen aanvullen. De rantsoenen aan levensmiddelen waren in de eerste 4 bezettingsjaren wel krap, maar niet uitgesproken onvoldoende, zei het dat de mensen veel te weinig vetten en vitamines kregen. Maar dat zogenaamde distributiepakket was voor grote groepen ongeschoolde en dus laag betaalde arbeiders en voor mensen die van sociale renten of kleine pensioentjes moesten leven, allebei een toch meer dan een derde van de bevolking, in de eerste 2 bezettingsjaren te duur. Die mensen verkochten vaak een deel van hun bonnen op de zwarte markt. Later kwam dat wat minder vaak voor, doordat de lonen wat stegen en het distributiepakket inkromp. Over het laatste gingen allerlei grapjes eronder doen. Bijvoorbeeld, heb je al gehoord dat onze sigarettenvloedjes gevorderd zijn? Nee, waarom is dat? Om er ons boterrantsoen in te verpakken. Met dat al, tot aan de hongerwinter kon de dienst van ingenieur Lauwers, die een prima organisator was en bovendien later in de bezetting heel belangrijke gegevens in het geheim naar Londen liet doorgeven, het in de levensmiddelensector net bolwerken. Zij het dat de kwaliteit van wat men op zijn bonnen kreeg steeds minder werd. Het brood werd klef, de melk blauwig. Maar het systeem als geheel werkte. Alleen met de groentevoorziening liep het nogal eens spaak. Er zijn te veel soorten groenten en de aanvoer was sterk wisselend. Groenten vielen dus buiten de distributie. En doordat, zoals ik al zei, de helft van de veilingaanvoer naar de Duitsers ging, was er voor de mensen hier vaak groente te weinig. Er waren perioden, al in 1942, dat men 's nachts om 4 uur, het einde van die zogenaamde spertijd, bij de groentewinkels in de rij ging staan. En was er dan niet genoeg, dan trok men naar de tuinders en liep grote kans om bij terugkeer te worden gesnapt door de politie en alles kwijt te raken. In de textielsector werd het helemaal hopeloos. Neem je de eerste 4 bezettingsjaren als één geheel, dan produceerde vergeleken met voor de bezetting de textielindustrie de helft. Van die helft ging meer dan 3/5 naar de Duitsers.
Minder dan 1/5 was dus voor Nederlanders beschikbaar. En dan hadden de ziekenhuizen en allerlei openbare diensten prioriteit. Gewone mensen konden in 1944 alleen in uitzonderingsgevallen textiel kopen. Een stel nieuw ondergoed bijvoorbeeld, alleen wanneer je kon laten zien dat het enige oude dat je droeg totaal versleten was. Allerlei vreemde bedrijfjes kwamen er. Bijvoorbeeld waar je van een laken, wat dan heette, een moderne regenjas kon laten maken. Zolen werden gemaakt van hout en het bovenwerk van allerlei gevlochten materiaal. Daarop liep je naar school, maar in arme buurten ging in 1943 al 10% van de kinderen helemaal niet meer naar school, omdat ze geen enkel paar schoenen meer hadden. Nu werd het een klemmend probleem dat tegenover die steeds kleiner wordende hoeveelheid goederen een steeds grotere hoeveelheid geld kwam te staan. Dat gebeurt altijd in een oorlog, want er worden wapens geproduceerd en daar wordt voor betaald, maar die wapens verdwijnen naar het front en het geld blijft. In ons land nu werd die problematiek verscherpt, doordat we voor de uitvoer naar Duitsland wel geld kregen, maar geen goederen. En doordat de Duitse Weermacht miljarden guldens opnam die de Nederlandse banken eenvoudig ter beschikking moest stellen. Er kwam dus steeds meer geld in omloop en er was steeds minder voor te krijgen. Wil je in zo'n situatie bereiken dat het gros van de mensen kan kopen wat ter beschikking komt, dan is een strikte prijsbeheersing nodig. Inderdaad, in die jaren van verarming werden bijna alle prijzen door de overheid vastgesteld. En er kwamen prijscontroleurs. Ook politieagenten werden daarvoor opgeleid. Die prijscontrole was niet erg effectief. Er werden van 1941 tot 1943 240.000 overtredingen vastgesteld. Heel veel winkeliers die hun omzet zagen dalen, poogden waren te verkopen tegen hogere dan de officiële prijzen. Maakten ze het te bar, dan grepen die prijzencontroleurs in. Maar er was zo een honger naar goederen en er was zoveel geld in omloop, dat de overheid het ontstaan van een omvangrijke zwarte markt niet kon verhinderen. Daar werden elk jaar de prijzen hoger. In 1943 waren die zwarte prijzen gemiddeld 15 maal zo hoog als de officiële. Sommige werden nog hoger. Voor een nieuwe fiets betaalde je begin 1944 zwart 25 maal de officiële prijs. Voor een pakje sigaretten zwart bijna 30 maal de officiële prijs. Voor een pakje lucifers zwart meer dan 30 maal de officiële prijs. Voor een fietsband zwart 75 maal de officiële prijs. En dat alles terwijl het weekloon van een geschoolde arbeider 35 gulden was. En dan was er in de eerste bezettingsjaren meer dan een derde van de mensen niet eens in staat om de officiële prijzen te betalen. De zwarte konden met regelmaat alleen worden betaald door een kleine minderheid. Ik zei al dat van de zomer van 1942 af geen woningen meer mochten worden gebouwd en dat wat er aan bouwmaterialen was door de Weermacht werd gebruikt om voor het afslaan van een geallieerde invasie versterkingen te maken langs de hele kust. 50.000 arbeiders werden daarbij ingezet. De Weermacht had geen enkele behoefte om controle uit te oefenen op de besteding van die honderden miljoenen die eenvoudig uit onze schatkist werden geput. Aannemers, de meeste nieuwelingen in dat vak, maakten 100, 200, soms 300% winst. Dat soort lieden kon zwart alles aanschaffen wat ze wensten. Veruit de meeste mensen konden alleen maar af en toe iets kopen op de zwarte markt. In hoofdzaak die levensmiddelen waarvan de rantsoenen niet zo klein waren en waar dus niet zoveel extra vraag naar was. Dan bleven de zwarte prijzen aan de lage kant. Ik zei u dat een kilo aardappelen officieel een dubbeltje kostte. In de eerste jaren kreeg je op je bon per week 3 of 4 kilo. Niet zo weinig. Dus was in de lente van 1944 de zwarte prijs betrekkelijk laag. Maar een jaar later, op het ergst van de hongerwinter, was een kilo aardappelen op de zwarte markt voor bijna alle mensen onbetaalbaar geworden. De allergrootste nood heeft zich pas in de hongerwinter voorgedaan. En daarom is het zo begrijpelijk dat het beeld van die hongerwinter
in het geheugen van de mensen die hem doorstonden, eigenlijk de herinneringen aan de voorafgaande 4 jaren heeft overdekt. Maar stel u nu eens voor dat u in 4 jaar tijd meer dan 2/5 van uw inkomen kwijtraakt. Dat is precies wat van 40 tot 44 met alle Nederlanders samen is gebeurd. Als je hun gezamenlijk inkomen, uitgedrukt in guldens met de koopkracht van 1940, voor het jaar 1940 op 100 stelt, dan gaat in de volgende jaren dat cijfer voortdurend omlaag. En op dat lagere inkomen werd bovendien 2 maal zoveel belasting ingehouden als in 1940. Jaren van verarming dus. En zoals de meeste mensen het voelden, die verarming was gevolg van het feit dat we niet met rust waren gelaten, maar dat Nazi-Duitsland ons had overvallen. Gevolg van het feit dat we waren bezet. Al die Duitse militairen kregen 2-maal, 3-maal zoveel voedsel als de Nederlanders. En het verlangen naar bevrijding werd aangewakkerd doordat je kon zien, elke dag opnieuw, hoe het levenspeil onophoudelijk en onverbiddelijk omlaag werd gedrukt.